Goed heren, we gaan naar Jeddah in Saoedi-Arabië. Daar is Brian Linssen. Die speelt natuurlijk voor een club uit Japan. Maar komende vrijdag komen ze in actie tegen dan weer een club uit Mexico. En dat heeft alles te maken met het WK voor clubteams. Brian, in Jeddah. Hoe is het daar? Nou, hier is het lekker warm. Oké. Maar wat moeten we verwachten van zo'n wedstrijd tegen Club Leon uit Mexico? Nou ja, precies weet ik het ook niet wat we moeten verwachten. Het is de eerste keer dat we tegen een Mexicaans team spelen. Maar dat ze agressief spelen, dat ze sterk zijn, fysiek, technisch, dat is wel bekend. Ja. En qua niveau, zijn jullie goed aan elkaar gewaagd? Kan je dat goed inschatten? Dat durf ik niet te zeggen eigenlijk. Ik denk dat wij een heel hoog niveau kunnen halen. En wij zijn hier naartoe gekomen om te winnen. Ja. Jullie zijn dus, vierde geworden. Zo gaan we ook die wedstrijd in. Jullie zijn vierde geworden in de Japanse competitie. Hoe kijk je daar eigenlijk naar? Nou, we hebben een heel zwaar jaar gehad. En we hebben eigenlijk in de laatste 2 wedstrijden de derde plek laten schieten. Ja, en dat is eigenlijk wel zuur. Ja, want dat geeft dan een recht om weer te knokken voor een plek in de Aziatische Champions League eigenlijk, hè? Het scheelde maar een puntje, toch? Ja, en het scheelde inderdaad maar een puntje. Ja. Nou, zuur. Maar Heel het is zuur. niet anders. Ik heb hem nog nooit zo lang serieus gezien. Zeker geen alcohol daar in Saoedi-Arabië, Brian. Hey, hoe is het? Ik heb geprobeerd mee te nemen, maar Oké, goed zo, we kennen je. Hoe is het leven zo? Je zit daar nu ruim een jaar. Hoe is het leven in Japan? Nou, het leven is fantastisch. Ik kan eigenlijk echt niks slechts zeggen over Japan. Dus, het enige vervelende is dat het zo ver weg is en het tijdsverschil. Ja. Ja. En verder is het echt top. Het weer is goed, het eten is goed. Voetbal ook? Kan je ook af en toe nog wel eens een drankje pakken. Sake. Voor de heren aan tafel. En nee, verder is het echt top. Het bevalt me goed. Ja, elke vrijdag karaokebar of is dat zover nog niet? Nee, ik moet ook voetballen, hè? Ja, dat is waar. Maar als ik even tussendoor mag komen. Ik weet niet of je het daar gaat afsluiten, Brian. Maar wat een fantastische carrière heb je gemaakt. Ik bedoel, ik kende je nog... ja, je was even groot. Maar je was de helft zo breed toen je hier in Maastricht speelde. Hangend op rechts, een beetje op de plaats van Siske. En ja, daar heb ik ook gelijk een zwak voor. Maar wat heeft hij zich ontwikkeld, Maurice, toch? Stap voor stap, hè? Hij werd ook steeds breder. Ja, ik zie hem nog met die bal komen met Edwin, met zijn broer mee bij VVV. Toen Edwin en ik bij VVV speelden. En hoe hij zich daarna ook een eigen wil, want hij kon bij VVV in de jeugd beginnen, maar hij koos voor Fortuna. Daarna MVV, steeds een stapje hoger. En dat je denkt van, nou, dat zal zijn top zijn. Nou ja, bij Feyenoord hebben we denk ik zijn top tot nu toe gezien. Dat was fantastisch. Ik ben een jaar spitsentrainer van hem mogen zijn bij VVV. En hij is ook gewoon... Brian is een echte liefhebber. Die kon je dus dag en nacht naar buiten krijgen om op goal te schieten. En dat was bij andere spelers in die tijd... was dat niet zo. Dat viel me wel eens tegen. Maar Brian is altijd klaar om beter te worden. Ja. Nou, genoeg complimenten, Bas. Nou ja, ik weet niet, maar jij hebt hem natuurlijk ook gevolgd. Dankjewel. Ja, zeker. Ik weet niet wat ik moet zeggen. Nee, hoe niks. Ja, zijn broer natuurlijk, Edwin, was natuurlijk al een groot talent, hè? Ja. En ja, Brian is een beetje uit zijn schaduw getreden. En, Nou, een beetje. ja, maar Een beetje flink. toen Edwin een jaar of 17 was dat echt wel het grote talent, hè? Ja. Grootste talent van Limburg toen, Ja. Edwin. Ja. En Brian heeft dat fantastisch gedaan. Ja, natuurlijk bij Feyenoord misschien wel zijn beste periode gehad. Ja. Ja. Ik zou graag zien dat hij terugkomt naar Limburg, naar Limburgs club. Want scorende spelers kunnen ze wel gebruiken. Heb je daar al eens over nagedacht, Brian? Want je hebt een contract tot januari 25, dus nog ruim een jaar geloof ik, als ik me niet vergis. Heb je er al eens over nagedacht? Van, kom je nog een keer terug naar Limburg? Daar heb ik zeker over nagedacht, ja. Wat zij niet weten, Brian, is dat je nog een jaartje bij VVV gaat voetballen. En dat je dan samen met Edwin trainer van VVV wordt. Toch? Dat was toch de deal? In principe weet ik dat zelf ook nog niet. maar dat we daar inderdaad een keer over gepraat hebben, dat klopt. Maar in de huiskamer, hè? Dus niet zo. Nee, dat klopt. Maar waar denk je zelf over nou? Wat zijn jouw plannen? Nou, ik ben 33, maar ik ben eigenlijk nog hartstikke fit.
En ik wil eigenlijk nog wel een jaartje of 4 doorvoetballen, 5 doorvoetballen. Ja. En Dus ik zie mezelf zeker nog terugkomen in Limburg. Oké. En als je dan nu... je volgt de competitie denk ik wel allebei. Hè? Welke club nu in Limburg in dit seizoen verrast je nog? Of niet? Maar Roda heeft natuurlijk wel heel erg verrast. Die hebben het in de eerste periode ontzettend goed gedaan als je het vergelijkt met vorig jaar. Ja. Maar een Fortuna Eredivisie... En eigenlijk allemaal eigenlijk wel. Ja. Dat is de enige club die je nog niet gehad hebt in Limburg. Dan kun je... Ik heb hem ooit op camera horen zeggen dat dat ook niet gaat gebeuren. Daar sta ik nog steeds achter, Maurice. Oké. Dan ga je Dirk-Jan Derksen dan ga je niet competitie aan met Dirk-Jan Derksen als je alle 4 hebt gehad. Ja. Maar dat gaat niet gebeuren. Oké. Nou, dankjewel Brian voor je tijd. Succes daar in Jeddah en in Japan. En we zien je graag een keer komen naar Gaan we Limburg. best doen. Succes en groet aan mam, hè? Ja, volgende week. Ja, Ja, dat zal ik doen. Dat gaan we doen. All right, Brian, dankjewel.